Yo beste kijkers van de Gold Eagle Channel, vandaag natuurlijk weer een gloednieuwe video. En vandaag gaan wij weer eens een keer beginnen met de serie Photoshoppen met Gold. Want wat gaan we natuurlijk doen? We gaan vandaag photoshoppen. Jullie zien al dat waarschijnlijk hier aan de rechterkant dat we 1, 2, 3, 4, 5 plaatjes klaar hebben staan. Die wij moeten gaan photoshoppen. Het is de bedoeling dat de Arend hoofd in ieder geval op de Duitse header wordt gefotoshopt. Vervolgens hebben wij een woestijn. We hebben regen. En een universum. En dat gaan wij allemaal naar één totaal gaaf plaatje photoshoppen. Ik heb er in ieder geval heel veel zin in. En ik hoop ook dat jullie er weer heel veel zin in hebben. Wij gaan trouwens photoshoppen met de nieuwste variant van Photoshop. Die is net een... hoe lang zou die uit zijn? Volgens mij nog geen week is die uit. In ieder geval Photoshop 2020. Het werkt allemaal best wel makkelijk. Zoals jullie kunnen zien. Ik heb een plaatje geselecteerd. En hij maakt zelf eigenlijk ervan wat... Ja, wat hij inderdaad vindt kloppen. Kijk, in ieder geval, we hebben hier het plaatje al bijna compleet netjes uitgeknipt, wou ik zeggen. Het ging al bijna fout, maar het komt helemaal goed. Zo, even kijken. Nou, we gaan in ieder geval dit alvast weggummen, want dat hebben we gewoon helemaal niet meer nodig. Ja, dit hebben we eigenlijk ook in principe niet nodig, toch? Nee, joh. Oké, nou, dan gaan we nog een foto shoppen, want we gaan weer even knippen. En wat we dit keer hebben... Oh, wacht. Nee, wat? Heb ik nou de verkeerde? Ja, ik had de verkeerde. Dat was mijn foutje. Oeps. Ik hoefde namelijk helemaal geen kader eromheen te hebben. Even kijken of hij dit... Nee, hij kan dat jammer genoeg niet wegknippen. Dat vind ik echt best wel jammer. Misschien als ik dit zo doe, dat hij dan toch ziet van... Hey, dit moet weg. Dit hoort er niet bij. Maar wat er dan wel weer jammer is, is dat hij het verkeerde ook weer weghaalt. Dus wat ik even doe is zo... En dan moeten we heel even kijken hoe dit gedeelte zo. En dan hebben we het aardig goed weggefotoshopt volgens mij. I think so. Ik ben niet 100% zeker. Lijkt erop van wel. Photoshop is op dat gebied wel makkelijker geworden. Dat hij nog beter objectives natuurlijk kan kiezen. Wat we gaan doen is uiteindelijk denk ik deze hier er zo op. We moeten hier een beetje gaan knippen. En de hondenhoofd die moet weg. Ik ga heel eventjes voor de zekerheid... Deze laag kopiëren. Want dat lijkt me wel super handig en slim om te doen. Want voor hetzelfde geld maak ik dadelijk wel ergens een foutje. En dan ben ik mijn foto kwijt. En dat zou zonde zijn. Dus wat... Oh, wat ben ik nu allemaal aan het doen? Oh ja, we hebben hier ook nog andere plaatjes op de achtergrond. Maar die zijn voor dadelijk. Nee. Oh ja, natuurlijk. Dit water dat gaat ook allemaal meteen weg. Nou ja, dat maakt niet heel veel uit. Wat we namelijk gaan doen is even dit zo weg photoshoppen. Maar dit is eigenlijk wel makkelijk om dit zo... Wacht, ik ben eigenlijk ook heel dom bezig nu. Wat we net deden, dat kan natuurlijk ook met die hond. We kunnen gewoon zo selecteren. En als het goed is... Hij selecteert hem ook nog echt mooi ook, joh, als ik heel eerlijk ben. Kijk, en dan halen we dit weg. En dan zien jullie dat we alleen op dit moment de Duitse herder nog een beetje over hebben. En oké, er zitten hier her en der wat kleine schoonheidsfoutjes in. Maar dat maakt niet heel veel uit. Want, even kijken, in ieder geval dit wordt eigenlijk de achtergrond. Oeh, die wordt wel episch. We moeten alleen even kijken hoe we dit echt netjes tellen kunnen gaan wegphotoshoppen allemaal. Dan moeten we dit eventjes ook alvast allemaal weghalen, want dit kan gewoon echt niet op dit moment. Dan zien we hier nog wat dingetjes staan wat gewoon totaal niet kan. En dan halen we dit puntje weg. Dan gaan wij even kijken hoor. Doen we dit zo weghalen. En dan halen wij hier zo nu ook de... In ieder geval, we beginnen even hier met de neus weg te halen. Wat ben ik nu aan het weghalen? Helemaal niks aan het weghalen. Oh, dat was een foutje van mij. Kijk, dan halen we dit in ieder geval weg. En dit oortje moet ook weg. En als het goed is... Moet ik heel even goed kijken. Ziet dit al aardig gaaf uit? Vinden jullie van niet? Het lijkt nog bijna dat het ook de perfecte lijn zo is. Maar het is natuurlijk echt totaal niet de perfecte lijn. Wat we nu gaan doen, dat is echt super grappig. Dat is het volgende. Wij gaan natuurlijk dit een beetje daar naar die arend toe maken. En hoe we dat gaan doen is het volgende. Heel even kijken of er ergens iets in zit waardoor het al redelijk lijkt. Denk het natuurlijk niet. Het zou wel super episch zijn als dat wel zo was geweest. Dat was wel echt veel te makkelijk geweest. Maar wat wij natuurlijk kunnen doen is het volgende. Wij kunnen, tenminste is dat wijsheid om te doen. Ik ben even aan het kijken hoor wat ik hier het beste mee kan gaan doen.
Het zou wel echt super vet zijn namelijk. Als dat wel een beetje kon overlopen. Maar ik denk niet dat dat te doen is. Nee joh, dat gaat niet te doen zijn. Ja, op een makkelijke manier. Hoe gaan we dit doen? Ik heb een idee. Wat we heel eventjes gaan doen is het volgende. We gaan de gum erbij pakken. En dan gaan we de gum op deze manier... Oh, wat? Wat doet hij nou? Dit wou ik niet. Zo, dit ziet wel heel raar uit. Oké, okay, dan gaan we heel eventjes de grootte van... Nee, ik heb een gum nodig, zei ik. Dat andere heb ik helemaal niet nodig. Oké. Okay. Of zullen we hem kunnen laten overlappen? Dat kan misschien ook. Zullen we eens kijken wat hij doet als we dit gaan proberen over te laten lappen? Ik ben heel benieuwd. Ik ga gewoon kijken wat hij doet. Dus niet proberen, dat weten we natuurlijk ook niet. Ik ben heel benieuwd. Ja, het kan natuurlijk wel. Je kunt hem een beetje laten overlappen. Maar wat ik gewoon heel erg mis is nu die hond. Die hond die komt gewoon nu totaal niet meer terug voor in die arend. En dat moet ik natuurlijk wel proberen om te gaan laten... om dit te doen. Maar de vraag is, hoe gaan we dat voor elkaar krijgen? Dit kunnen wij misschien zo gebruiken. Wat is dit voor ding dan? Nee, dit is ook iets heel anders. Wat nou als we een kloonstempel gebruiken dan? Dat we dit soort van gaan proberen te klonen. Dat zou ook wel episch zijn, maar ik denk niet dat dat kan. Nee, dat kan dus ook al niet. Dan weet ik het heel makkelijk gemaakt. Dan gaan we toch die gum erbij pakken. En die gum doen we zo. En dan gaan we dit zo... Oh, wacht, vloeiend maken. Ja, heel graag zelfs. Dit ziet er wel heel raar uit. Waarom heeft hij zoveel pixels? Dit is echt gewoon een soort van pixelgum-achtig ietsje. Daar lijkt het wel op als je dit zo ziet. Echt super raar hoe dit eruit ziet. Maar wat jullie nu dus wel zien is dat uiteindelijk... dat het wel ietsie-pietsie er beter op gaat lijken. Maar ja, de lijntjes die zijn gewoon niet vloeiend genoeg. En dat vind ik gewoon zonde. Ik wil gewoon vloeiender lijntjes hebben. En dat moet ik hoe dan ook voor elkaar gaan krijgen. En we gaan ook heel eventjes eens kijken van, hey, hoe kunnen wij dit doen? Zo. Nou, let's go. Ja, maar nu is hier eigenlijk ook weer te veel vanaf, hè? Dit wordt nog een hele ingewikkelde. Ik zat echt even te denken van, hey, dit gaan we heel makkelijk voor elkaar krijgen, maar dat valt hard tegen. Want dit is in ieder geval te hard. Dit klopt niet. Kan ik deze afbeeldingen, die en die, ik ga het gewoon proberen hoor. Ik weet niet wat er gaat gebeuren. We gaan hem gewoon eventjes op een slim automatisch uitvloeien zetten. En de afbeeldingen moeten worden gestapeld. Oh. Dit is wel al episch als jullie dit zo zien. Het enige wat ik dan nu een beetje jammer vind, dat is het volgende. Want de lijn, de bouw, die is wel heel gaaf geworden hierdoor. Dat is dat die hoofd hier doorheen zit. Dus die hoofd van die herder, die moeten wij weg gaan gummen. Nou, dat gaan we dus eventjes doen. Even kijken, die gaan we gewoon weggummen. Zo, grote... deze. Zo. En dan zetten we de arend er weer boven. En dan gaan we precies hetzelfde proberen te doen. En dat is dus het automatisch overvloeien. We gaan hem dus stapelen. En... wow. Dit is wel gaaf. Dit ziet er wel echt super dope uit. Het lijkt gewoon echt serieus. Je ziet gewoon amper dat dit nou is gefotoshopt, joh. Als je dit zo ziet. Dit is wel vet. Oké, nou, dat is een stap 1. Die hebben we voltooid. Het duurde eventjes, maar dan hebben we ook wat. Even kijken, dan moet ik... maar dat is toch deze laag nu? Of... oh, wacht. Ik kan het zo een beetje netjes maken. Oké, mooi. De grote hier zo... welke laag moet ik hier dan weer voor hebben? Is dat deze laag nou? Oké, het zijn dus meerdere lagen op dit moment. Niet dat het heel veel uitmaakt, maar ik moet daar wel heel eventjes mee gaan
knoeien welke lagen nou van wie zijn en hoe dat nou allemaal precies zit. Maar dat gaat helemaal goed komen. Zo. Nou, dan moeten we de achterkant nog even ietsje pietsje netter maken. Maar dat is natuurlijk ook een hele moeilijke. Want die hond die loopt natuurlijk eigenlijk officieel in het water. Dus ja, dan ga je natuurlijk je ook een beetje afvragen van... Hey, hoe moeten we dit het beste gaan aanpakken? Maar overal is wel een oplossing voor. I think so. Maar het kan ook natuurlijk zijn dat ik gewoon zelf een beetje dom ben geweest... om daar gewoon een hele moeilijke opdracht van te gaan maken. Wat ik namelijk eigenlijk een beetje zit te bedenken is... wat ik zou kunnen doen... is het volgende. Deze, dit is dus de samen, het samengevoegde plaatje. Dat is deze. Hé? Oh, wacht. Ja, dit is die andere. Dit is het samengevoegde plaatje. Oké, nou, mooi. Hè? Ik zat al te denken van, hé, wat gaat hier nou allemaal mis? Maar er gaat helemaal niks mis, gelukkig. Ik schok al heel eventjes. Dan gaan wij hier dit gedeelte gewoon een beetje uitgummen. En wat mijn plan dan eigenlijk is, en dat is denk ik best wel een mooi idee om te gaan doen... Dat is het volgende. We gaan het zand overlappen met de Duitse herder en de arend. Dat lijkt me echt super tof om te doen. Maar hoe we dat gaan doen, dat is als volgt. Daar hebben wij een heel mooi paneeltje voor. En, oh, wacht heel even. Monster van alle laag moeten we hebben. En dan kun je zien eigenlijk wat ik nou aan het doen ben. Zo van, ik... Laat eigenlijk die pootjes nu soort van in het zand staan. En daardoor lijkt het eigenlijk ook veel minder dat die Duitse herder... Ja, maar deze moeten wel echt heel ver het zand in, maar dat maakt niks uit. Kijk zo. Voilà. Dan lijkt het dus echt net alsof die Duitse herder eigenlijk soort van in het zand loopt. Dan gaan wij hier zo nog een beetje naar de linkerkant toe. En dan gaan we dit ook even photoshoppen zo. Hopsakee. Oh, dit wordt wel... Echt vet zo. Oeh, dit vind ik al heel erg mooi geworden. Nou, in ieder geval, het lijkt dus inderdaad echt net alsof die... Ja, ik moet eigenlijk tot hier zo, moet ik dit even zo weghalen. Sorry, maar het moet. Er was te veel water daar zo. Oké, mooi. Nou, dan hebben we dit alvast compleet. Het volgende onmogelijk wat we dus gaan doen is... regen toepassen in de woestijn. Nou, daar heb ik al een maniertje voor bedacht. Want wat wij dus eigenlijk willen gaan doen is het volgende. We maken hem gewoon groot. En we laten hem gewoon bedekken dadelijk. En moeten even kijken hoe precies... Dit is eigenlijk wel episch. Maar nu lijkt het meer een Duitse herder die aan het douchen is of zo. Dit is ook wel zo vet, joh. Wauw. Dit ziet er ook echt heel goed uit. Maar ik ga uiteindelijk voor gewoon bedekken. En dan doen we het gewoon een klein beetje zo van... Dat het wel een beetje eruit ziet alsof het aan het regenen is. Maar ook weer niet te extreem. Ja, eigenlijk lijkt het nog niet eens op regen, als ik heel eerlijk ben. Dan moeten we het volgende gaan toevoegen. Dat is het universum. En die gaan we dus hier achter toevoegen. Dat gaan we dus zo doen om hem op een grootte te maken. En dan is het leuke, wat we nu even gaan doen, is deze hier weghalen. En dan gaan we deze laag selecteren. Dan moeten wij het slim uitknipapparaatje weer hebben. Nou, die staat hier dus. Dan doen we zo. En als het goed is, selecteert hij nu precies wat ik nodig heb. En dan doen we Ctrl-C, Ctrl-V. En voilà. Oh, dit is wel echt super vet. Hoe dit eruit ziet. Misschien dat we hem ietsje-pietsje meer op de foto kunnen laten lijken. Oh, wauw. Die was ook al super vet. Ik denk dat deze wel heel gaaf is. Zullen we hem gewoon zo doen? Dit is wel heel mooi. Dit, net alsof inderdaad gewoon het universum aan de achterkant is. En eigenlijk het liefste zou ik gewoon nu zeggen van... Hey, dit laat ik gewoon weg. Want ik vind dit het eigenlijk een beetje een verspillend beeld geven zelfs. Ik vind hoe dit er nou uitziet, dat is echt super vet. Dus we laten gewoon de regen toch maar achterwege. Kijk, jullie kunnen ook zien van... Ik kan dit eigenlijk ook nu niet meer groter gaan maken, want dan klopt die niet meer helemaal. Zo. Ja, ik vind hem wel echt vet geworden. Laat even weten wat jullie hiervan vinden. Ik vind hem echt redelijk goed gelukt, deze Photoshop actie zo. En natuurlijk, ik heb het zelf niet alles gedaan. Want zoals jullie hebben kunnen zien, heb ik een gedeelte natuurlijk gebruikt. Hoe heet dit? Oh, wacht. Dit is ook al even mooi. Laten we even de randjes gewoon even net ietsje pietsje scherper maken. Oh,
Dat was eigenlijk niet mijn planning om daar een heel gat in te maken. Maar wat je nu eigenlijk ook ziet, dit maakt het eigenlijk ook net iets mooier. Als we gewoon een klein beetje een strakkere lijn erin maken, wat ik dus nou aan het doen ben. Maar dat lukt niet altijd helemaal. Kijk, zo. Voilà. Ja, joh, ik vind hem echt super vet gelukt. Laat even weten wat jullie hiervan vinden. Ik vind hem echt super awesome. Echt super raar ziet het er eigenlijk ook uit. Omdat het bijna realistisch lijkt, joh. Want je ziet hier gewoon eigenlijk een soort van... De veren, inclusief de vacht, zie je. Maar je ziet echt totaal bijna niet van... Hey, dit is gefotoshopt. Dat vind ik ook het mooie van Photoshop. Je kunt zoveel dingen gewoon echt realistisch laten worden. Of ja, worden eigenlijk niet, maar meer het lijken ervan. En daar hou ik gewoon van. Nou ja, kijk, om dit te doen verpest je gewoon het hele beeld. En daarom heb ik dat er liever niet in. En daarom laten we het er ook uit. Hebben jullie een heel tof, gaaf idee? Wat ik de volgende keer moet gaan photoshoppen... Dus wil je bepaalde dieren die ik ga photoshoppen of wil je iets anders wat ik ga photoshoppen? Laat het eventjes weten in een reactie onder deze video. Het kan echt van alles nog wat zijn. Zet me maar voor een leuke, gave challenge. Ik vind deze challenge redelijk goed gelukt. Laat eventjes ook een punt achter hoe gaaf jij deze fotoactie vindt die ik vandaag heb gemaakt. En dan zou ik zeggen voor nu allemaal heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. Hopelijk hebben jullie weer genoten. En check ik jullie weer snel terug bij een gloednieuwe video hier op dit kanaal.